Dankzij Rick van Stippend worden de meest uiteenlopende auto's weer fabrieksnieuw. Iedere week neemt hij je mee in zijn wereld en leert hij jou de fijne kneepjes van zijn vak. Vorige week zag je hoe Rick's vers uit de showroom gekochte tweedehands Ford Focus ST in stappen weer fabrieksnieuw werd gemaakt. Toen werd de onderzijde grondig schoongemaakt, afgewerkt en in de 2K-coating gezet. Nu de rest nog. Ja, van harte welkom bij deel 2, bij de volledige detailing van deze Focus ST. Ook wel een beetje mijn impulsaankoop, zoals ik jullie vorige week heb laten zien. De bodem is inmiddels klaar, maar de rest van de auto moet uiteraard nog. Dus het interieur, het exterieur en de motorruimte. Kom mee. Ik had geen betere kunnen kopen, dat is één ding wat zeker is. Mooie hieraan is dat dit dus de 2.3 motor is. 4-cilinder. Nog wel. En dat heeft eigenlijk geen één merk. En de ST wordt dus ook op deze manier ook niet meer gemaakt. Sterker nog, volgens mij rollen nog een paar van de band en dan is het helemaal over. Dus een goede reden om deze auto dus aan te schaffen. Wat gaan we doen? Nou, ik ga eerst even mijn emmertje pakken natuurlijk, want anders dan is mijn materiaal niet compleet. Ik doe een beetje shampoo erbij. Kijk, dat masseer ik er even in, zie je dat? Laat die extra hard schuimen. Een keer water verversen. Deze even weg. Zo, kijk. En dan beginnen we eigenlijk op de horizontale delen. Dus motorkap, dak, stukje van de achterklep. En dadelijk als we dat gehad hebben, de ramen. En dan beginnen we de deuren en de zijkanten. Want de dorpels die hebben we immers al schoongemaakt. Daar zit altijd het meeste vuil. Zo'n kentekenplaat, daar gaat altijd van dat smerige zwarte spul tussen zitten. Dat is een exterior detail brush. Die haren blijven gewoon recht staan. Je kunt best wel wat kracht zetten. Daarmee gaat dat vuil wat er dus allemaal tussen zit, dat haal je weg. Daardoor gaat die auto gewoon veel frisser kijken. En volgens mij, als er iets is wat je wil na het poetsen van een auto, is dat je met een glimlach er naartoe kunt kijken. Bij het reinigen van een auto maken we altijd onderscheid tussen twee vormen daarvan. Dat is het verwijderen van het losse vuil en het verwijderen van het vaste vuil. Het losse vuil, dat zie je. Uiteraard, en het vaste vuil na het wassen blijft erop zitten en daar wordt hij dus heel erg ruw van. Oh, waarom dat ding op heb? Ja, omdat als het goed is mijn collega's dadelijk met de luchtspuit aan de gang gaan. De volgende stap is het reinigen en conserveren van het interieur. Ik denk misschien wel toch het belangrijkste onderdeel. En waarom? Het is immers de plek waar je jezelf in begeeft. Dus dat moet goed zijn. Stuurtje. Het welbekende verhaal, hij blinkt, het hoort helemaal mat te zijn, dus we gaan hem letterlijk schoonmaken en matteren. We gaan de stoelen matteren, we gaan de ramen binnen en buiten doen, de deurstijlen, die zitten nog helemaal vol met vuil, dus die gaan we nalopen. En uiteindelijk als die binnen klaar is, dan gaan we buitenom gaan we nog een lakverzegeling aanbrengen, maar daarover later meer. Kijk, zoals je ziet, het stuurtje blinkt helemaal en er zit wat vorm van slijtage op. Je spreekt hem in. Maar je spreekt echt specifiek het stuurwiel in. Dus je gaat dus niet in de knoppen sprayen. Pakken we de Interior Detail Brush. Daarin verdelen we de mat cleaner. Zo. Belangrijk ook is dat je met deze borstel dus niet te hard duwt. Dat je de haren dus echt het werk laat doen. Dan hebben we de Interior Towel. Daarmee nemen we dus het eerste residu, zoals ze dat zo mooi zeggen, nemen we af. En dan moet je nou eens kijken wat er onder vandaan komt. In 3, 2, 1. Letterlijk een nieuw stuurwiel. Zie je dat? Hij is ook niet meer zwart, hè? Hij is grijs. Origineel zijn ze ook niet zwart. Echt nieuw, hè? En nu nog de stoelen. Interior mat cleaner. Spreekt hem helemaal in. Dus ook op Alcantara. Kijk. Dit is zwart. Dit is grijs. In 3, 2, 1. Hoppa.
Nou, dan is ook de fase van het interieur weer afgerond. Inmiddels helemaal verwaarloosd. Letterlijk, we hebben natuurlijk op en onder de auto gezeten. Het leer is weer mooi mat. Het ondertapijt is schoon. Het is geïmpregneerd. Het stuurtje is weer mooi mat. Alles is goed schoongemaakt. Matjes zitten er weer terug in. De ramen van binnen, streeploos schoongemaakt. En je ziet het eindresultaat. Als je zegt, hij is nu nieuw, zou je het ook geloven. Nadat hij is opgedroogd, zijn we tot de conclusie gekomen dat er wat vast vuil op zit. Ik hoor een beetje, dat zul je bij je eigen auto ook wel zo. Er zit toch nog een klein beetje vuil op. Dus, dan hebben we de kleidoek, die daar de ultieme oplossing voor is. Je spreekt hem nat met de ceramic wax. Ik heb een droogdoek liggen ter controle. Deze kleidoek die haalt het vaste vuil van je autolak af. En ook van de ramen. Spuitnevel ook, onder andere. Dus als we nou zo de controle uitoefenen, dan is die hoogstwaarschijnlijk in één keer helemaal glad. En dan als laatste, wellicht het allerleukste en ook het mooiste, het aanbrengen van de lakverzegeling. Ditmaal vloeibaar en in sprayvorm. De High Gloss Spray in combinatie met een wekstouwel. Nou wordt hij een klein beetje mattig, hij is nu aan het intrekken. En dan daar in één keer, kijk nou, je ziet hem nu gewoon. Nou komt hij in één keer terug. Schoongemaakt, glad en verzegeld. Nou, en dan ineens staat hij in het museum. En dan hoop ik dat ik jullie een beetje een inkijk heb kunnen geven van hoe komen die auto's nou zo mooi die bij ons in Best binnenstaan. Het is een parel geworden. De kleur steekt ook wel lekker af tegenover de rest, moet ik heel eerlijk zeggen. Ja, en denk je nou bij jezelf van ik zou hem graag in het echt willen zien, dan wil ik je graag van harte uitnodigen, uiteraard hier bij ons in Best.